In 2007 zag ik wapentjes te hangen in de straten van Mierlhout. En toen heb ik Mario gebeld van: God Mario, mag ik het wapentje gebruiken? Want ik wil graag een etiket laten maken voor op een fles. Nou, zei Mario, dat is goed, maar ik kom er nog even bij jou op terug. Nou, Mario is bij mij geweest en toen is het idee geopperd om daar een goed doel aan vast te koppelen. En hier is het mee begonnen dat er dus van iedere fles 1 euro naar de comité-kas ging om een vrijwilligersavond te organiseren. Dames en heren, deze fles ziet u op het wapen van Mierlhout. Ik wil zeggen, mensen, al verjaart uw broer, uw zuster, uw achterbuurvrouw, uw nevenbuurvrouw, uw oom, uw tante, uw tussenbuurvrouw, uw familie in Timbuktu, zorgt allemaal dat ze die flessen wijn, dat we die kopen bij het pijpje voor het goede doel van Mierlhout. Want het goede doel moet gehandhaafd blijven en het goede doel moet verder in voltooiing gebracht worden. Dit is dus het wapen wat ooit boven een overeenkomst stond van Mierlhout. En hier zijn we dus mee verder gegaan. Met behulp van nog andere sponsoren hebben wij 10 jaar lang een mooie avond kunnen verzorgen. Maar daar is het niet bij gebleven bij Aline de Wijn, want we hebben ook het Mierlhouts bierke. Het houts bierke met speciaal bieren. We hebben het houts akkefietje ook met het wapentje, een likeurtje. En zo hebben wij ook wapenetiketjes, stickertjes, waar de mensen kunnen gebruiken voor op zijn auto, of voor de raam, of op zijn caravan. Oh ja, tot slot wil ik nog even iets zeggen. Henk, Mario en ik hebben wel besloten om te stoppen met het wapenfeest. Maar dat wil niet zeggen dat het comité niet zal blijven bestaan. Want wij blijven bestaan en wat wij daarmee gaan doen en wat wij kunnen betekenen voor Mierlhoutse gemeenschap, komen wij later op de avond nog op terug. En wat het is, dat hoort je nog van ons. Maar Mario, Henk en ik wensen jullie vanavond een hele fijne avond. En ik zou zeggen, geniet er met volle teugen van. Ik zing van jou, van jou Mierlhout. Ben hier tevreden, neem Ali mee. Naar een dorp, niet te klein, niet te groot. Met een prachtige kerk, wie is daar niet getrouwd? Van een boerengehucht, stap voor stap opgebouwd. Zing ik voor jou, van het spoor tot aan het kanaal. Och, op ons, het is ideaal. Of je nou jong bent, of al heel oud. Ik woon toch zo ver op het hout. Van het spoor tot aan het kanaal, ons dorpje heet allemaal. Hier in ons Brabant, gezellig is het land, we spreken dezelfde taal. Als ik denk aan jou, aan vroeger in Mierlhout. Aan Jansen en Fritsen, het Unitas gebouw. En bij Helmond kwamen wij al gauw. Lekker lopen bij het bos in het Gouwer. De kerkdienst op zondag door meneer Pastouwer. In de Gezeldonk, die is hier nou niet geweest. De club. Als vieren hier het carnavalsfeest, van het spoor tot aan het kanaal. Waar je woont, het is ideaal. Of je nou jong bent of al heel oud, ik woon toch zo keer op het hout. Van het spoor tot aan het kanaal, ons dorpje heet allemaal. Hier in ons Brabant, gezellig is het want, we spreken dezelfde taal. Polaren.
is de voetbalclub vlak bij mekaar. Het gilde houdt ze wel waren al heel veel jaar. De scouting, de turnclub, die tellen voor twee. En Unitas duw ook steeds nog mee. Schoon, hè? Nog één keer met z'n allen, allemaal samen, op z'n houts. Van voor tot aan het kanaal, waar je woont, het is ideaal. Of je nou jong bent, of al heel oud, ik woon toch zo ver op het hout. Van spoor tot aan het kanaal, ons dorpje heet allemaal. Hier in ons Brabant, gezellige Zuidwand, we spreken dezelfde taal. Namens ons comité wil ik alle vrijwilligers en de sponsors hartstikke bedanken voor 10 keiskon wapenfeesten. U hoort hem van ons, zeker weten. Fijne avond verder.